mijn zoet is het dubbele kost. Zij willen zoet, dat is een shit. Ik ga niet vallen, niggas, dan ga ik gaan fouten. Allemaal witte killen, dat 60 papier sauna. Spanning weer aan, dit aan alles. Abis ka man ni Bricky, want sa bitan sa soul. Sakit ko pa upa, fuka droppy budi na una. Sa luda ko posta, amo para me luda. Wala fuka sa di flow, ilat ang neri, pasok ka ni kan smoke. Size. Can I say today I'm gonna make cock? In other words, I'm gonna make shot today. Yara, aton rin ko kan kupit suwatan doon ka. Igat lang. Waro? Dan je dan nodig terug, dus wie de van hem bestoos, ik vang me naar je op de ouder wat ik wil, jonger wat kroos, ik allemaal op politie, dat is samen, ze komen raken, dat is kennis van je gemaakt, ik als je kailangan ko pa ni instances, diligan pa rin. Pinapahinggan ko na siya matikpan. Yan sa'yo! Like I said, 2 years, yan mo nung faso. Dio fuck, ik sla me niet bij broer, bij de weekends eindelijk op. Hij stond me short, verloor ik mijn rood broer, en je gaat zien toe. Hij was in vering, waarom? Oh, mijn shorta, ha? Zie me, hoe kan ik beef in de school? Zoek ik even waar ik zoek dan dollars.